Ja, dat zou toch anders moeten zijn. Maar... Hij sprong nou beter. Probeer er achteren te blijven. Nee, je komt Probeer maar goed te houden. Ik probeer het te doen. Ik vond het wel leuk. Ik ga mijn avond de week met de afstandskracht. Dus ik denk dat ik dat kan gaan. Ja, hij kan die pijlen gewoon. Dus dat moet ik gewoon doen. Ja. Ja, ik ga dan zo verwikken. Dan weet ik dat. Dat is gewoon moeilijk. Ik ga ook niet op 12 palen. Ja, de lijn is op de hemel op. Zo mee ook met tunnels en dergelijke. Ja. Nou, doe maar een meter laten trouwens hoor. Die is daar gegaan en de flyer had hij daar? Ja, iets. Ja, hij moet iets in maken. Ja, maar net niet genoeg.